Hey, welkom allegeer. Goeioen. Fijn je al weer te zien. We missen je Margreet. Margreet, die eerder net, die kon er helaas net bijwezen. Maar gelukkig zei Elko, ik wil wel naar Annemarie. En toen zei Annemarie, nou dat is wel gezellig. Maar net te gezellig jongens, want we maken wel aan het werk voor ons benefietconcert natuurlijk. Wij binnen de notenkrakers. Want wij kraken de noot met kleuren, dus vandaar de notenkrakers. Wat ik zo leuk vind om keyboard spelen is de dirigent, Chantal. En waarom is Chantal zo'n leuke dirigent? Nou ja, ze doet het goed, hè? Klopt het dat je hem aan het repeteren bent? Wij zijn aan het repeteren voor ons grote benefietconcert op 30 maart. En wat voor concert wordt dat? Nou, dat wordt een heel groot spektakel. We gaan eigenlijk een groot concert voor mensen met beperking en zonder beperking. Jong en oud en iedereen gaat together muziek maken om eigenlijk zien te leren hoe mooi het samen muziek maken is. Nou ja, normaal zit hier natuurlijk een oorbegeleidster normaal naast haar. Maar die wierde van Jon even net, dus daardoor hier zou mij vrezen van wat stoert even oornemen. Ja, en zei van jawel. Nou, dus dan mag ik gewoon eigenlijk een beetje horen, eigenlijk wat beter horen. En dan weet je wel van oké, welke noot mag dan oorslaan. En hebben we hem ook wel eens een beetje willen op dit soort jong? Oh ja, ik lees wel eens slaap, ja, zeker wel. Wollers? Ja, Heel vaak, hè? heel vaak lees ik hier omgekeerd van genezen. Ja, En je hebt ook een leuke groep hier. ja, mat ik, hè? Ik ga een leuke man, hij is me niet meer helpt. Natuurlijk. Hey, Elko speelt het solo en wij starten bij het roensje met Kruske. Dat is helemaal op de onderste regel. Waarom vies je het wonderskip zo mooi? Nou ja, omdat ik zelf Cambuur supporter ben en ik speel in solo, dus dat vind ik echt heel erg leuk. Nou ja, ik vind gewoon de manier van spelen vind ik zo heel leuk en ik vind het natuurlijk prachtig om naar de wedstrijden te zien. 1, 2, 3. Hallo allemaal, wat fijn dat je S. Nou zit er iets heel spannends om te komen voor je. Ja, een benefietconcert. Hast dat wel eens jaren, die? Nee. Bonifatiuskapel gaan we wel spelen en hoor wel. Wat verwachten ze ervan? Oh, je hebt het meegekomen. Ben je hem er al wat klaar voor? Ja, we zijn er al wel wat klaar voor. We kennen het al een mooi spulje, maar we zijn nou nog de puntjes op de i aan het zetten. Dus echt nog even fine-tunen. En dan komt het helemaal klaar op 30 maart. Nou, prachtig.